In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatietop 20 zijn we vandaag bij Greenport Venlo. We gaan langs bij NOAH Biosciences en we spreken met Koen Wenting. NOAH Biosciences doet mee in de categorie Circulaire Start-up. Een goedemorgen en dank om ons hier in Venlo te ontvangen. Ja, zou u om te beginnen uzelf en het bedrijf kunnen voorstellen alsjeblieft? Jawel, ik ben Koen Wenting. Ik heb in de Wageningen gestudeerd, plantenteelt. Ja. Ik heb daarna diverse dingen gedaan. Ik heb ook 20 jaar in India gewerkt en gewoond voor een biotechnologiebedrijf. Meer recentelijk zijn we begonnen met NOAH Biosciences. En concreet ontwikkelen we vleesvervangende voeding op basis van paddenstoelen. Die worden geteeld op een substraat dat is gemaakt uit hout. Dus die paddenstoelen die groeien daarop, die worden geoogst en dan verwerkt in een paar minimale verwerkingsstappen tot een vleesvervangend eiwitrijk voedingsproduct. Het grootste voordeel is dat we dus hout gebruiken als grondstof. Hout is in overvloed aanwezig. Ja. We hoeven ook geen bomen om te hakken voor ons doel. Daarmee is het een super duurzaam voorstel. En eten gemaakt op basis van paddenstoelen is ook super gezond. Er zit heel weinig vet in, bijna geen vet. Er zitten veel vezels in. De aminozuurconstitutie van de eiwitten, alle essentiële aminozuren die zitten in die paddenstoelen. En dat is bij plantaardige voeding is dat niet het geval. Dus vanuit de gezondheid is er ook een voordeel. Precies. Waarom zijn jullie op deze manier gaan ondernemen? Het is toch wel circulair en duurzaam, maar waarom niet op een traditionele manier, om het zo maar te zeggen? Wat is de filosofie erachter? Ja, de filosofie erachter is dus dat mijn compagnon die was er al mee bezig. Had daarvoor ook al een ander bedrijf opgericht dat zich ook bezig hield met die houtbehandeling om daar toepassingen voor de food and feed industrie uit te halen. Maar dat had een iets andere focus. Dus hij dacht op een gegeven moment van als we hout gewoon als een voedingsmiddel om willen zetten in een voedselproduct. En we gebruiken daar dan paddenstoelen voor die in de natuur ook op hout groeien. Dan wordt dat daarmee een super duurzaam voedingsmiddel. Ziet u nog in zo'n opstartfase uitdagingen waar u tegenaan loopt? Ja, een uitdaging is altijd als start-up om voldoende financiering binnen te halen om je product te kunnen ontwikkelen. Verder is qua technologie zijn er wel bepaalde technologieën al ontwikkeld, ook om dat hout te behandelen. Maar dat was meer vanuit andere toepassingen. Maar dit is dan een nieuwe toepassing van sommige van die technologieën. Dus we hopen eigenlijk dat als het een beetje mee zit allemaal, dat we op een hele kleine schaal misschien in 6 maanden al wat kunnen produceren. En op ietsje grotere schaal zal het wel tussen 1 en 2 jaar gaan duren. Nou, dat is toch op relatief korte termijn eigenlijk. Jawel, ja. Wens ik u veel succes mee. Ja, dankjewel.